4 zomers lang. 4 zomers lang. En dan was het toe. Hoer. Dat is de makkelijkste muziek wat er is dit. Skam idee. De beste plaat. Dit is een beste plaat. Wat jaren mee. Dat is niet zo'n fijn idee. Nee. Zeg je het er dan? Ja. Prachtig. Nee, die ken ik net, joh. Nee. Daar is de AliExpress. Maar nu bent dus een beetje de Westerene piraat van AliExpress. Oh ja, ik ben de AliExpress Westerene piraat. En wel een hele diepgaande tekst nog. Ja, Muziek. niet zo emotioneel van. Gaat ie. Hey, hoppa. Hoppa! Man, Jan is er ook bij. Hoi. Dit is de beste plaat ook bij, hè? Antonio was een hele stoere visser. Ja, hij voerde over de Middellandse Zee. Ja, goed zo? Ja, de kistelwoorden. Ja, zeker. Ja, jij bij gaat plaatsen. Probeer hem. Nee. Beun. Beun de beunhaas. Ja. Wat verdikken, wat kennen we jongen. Ik jongen, jongen. De stemband. Het wie al voorspeld, dan kun je de shoot king goed jongen. Dat ik ergens bij Noorderwien zong.